Recyclepapier is altijd heel fijn. Wit is ijs. Haast mijn lievelingskleur. Daar wordt alles zo libberig van. Dan vind ik het mooi als het net helemaal één kleur wordt. Maar gewoon een beetje alle kleuren die erin zitten mooi zichtbaar binnen. Dat een beetje zo stempelig oerkomt. Dat het net heel dik is, maar een beetje mysterieus. Dan ga je naar het bos. Zo, even een droegje litten. Je met je goede muziek bij op, hè? Dan gaat het beste. Dan vind ik het mooi om het papier ik nog een beetje zichtbaar erbij te houden. Dan begin je een beetje te composeren. En dan kun je een prachtig bosmaatje met hier ik net broekt. Ze komen net alweer terug de ballotage in. Hè? Maar zo kun je bijvoorbeeld meer te zeggen. Of de eerbare. Looit alweer afval in het bos. Maar gelukkig weten de beesten daar heel goed gebruik van te maken. En nu heb ik op een witte ondergrond werken, maar je kan ook steeds van nou, ik doe het op groen of ik doe het op oranje. Mijn witte roerhinnen, dat ik al hier rood. Ja, hier heb ik nog een hele doos met al hier papier wat ik rood en verven heb. En daar kun je prachtig mooi uit knippen. Hier komt de mol uit. Vogels. En ik bewaar je dat al hier, want dan kun je weer uitknippen. En als ik dan met een nijboek begin, dan maakt de koffer wel leeg. Dit is het potleertje waar ik het hele boek mee schetst en maken heb. Dat was eerst natuurlijk moest al lang, maar nu is het zakken wat. Dan doe ik eerst mijn potleert. Dan eruit de snuit. Dat wil dan net zo goed, omdat het grafiet van het potleert dan op een stift komt, maar daardoor wordt het echt wat spontaner. Van tevoren is ik een beetje vanzelf schetsen hoe ik vind dat de beste eruit zien matten. Nog proberen. Zo. Je mat dan een beetje boetende lijntjes. Je moet de benen goed leren, boetende lijntjes. Je moet zo nou en dan een beetje zien praten. Hè? Als het goed luister is, dan krijg ik nog antwoorden. Zo.